hoe voelde het toen jullie nog niet eens de 100 collie per dag aan konden tikken? Schamen jullie je niet helemaal kapot? Ik zal geen namen noemen, maar Melanie, de proefdagen zijn niet bedoeld voor zwakke geesten. Jij. Jullie mogen blijven. De rest uit mijn ogen. Ik wil jullie nooit meer zien. Jezus, Gunther! Yo, what's up? Gerda. Maak je niet druk, man. Over een paar jaar zijn we toch allemaal vervangen door robots. Maar ik wil vakken vullen. Ik weet dat ik het kan. Ai, lil mama. Doe je ding. Ga jij dus een collie liggen en laat aan Gerda zien dat je hier thuis hoort. Deal? Minder werk voor mij. Dat is goed. Maar snelheid is nog belangrijker. Het is beter als je gewoon eerst het vak vult en daarna gaat sorteren. Snap je wat ik bedoel? Shaniqua? Shinani. Beyoncé, uitklokken. Je vader is er. Doei, Dero. Hey, I got you. Ik bedoel dit echt racistisch. Maar is dat niet jouw vader die je al 8 jaar niet hebt gezien en die de zorg voor je kleine zusje en je ernstig zieke moeder totaal aan jou overliet? Doorvullen! Ik zie nog geen kartonsneetjes! Ik wil bloed zien! Bloed! Big bro? Big bro? Hoe bedoel je als in... ik heb een zusje. Oké. Vandaag loop je met mij mee. Ja, oké. Doei, Dero. Ja, whatever. Doei. Hou je van asperges? Ik hou superveel van asperges. Bro, hallo, wat doe jij? Hey, wij werken niet meer bij de Landsuper, hoor. Dit is de Landsuper Marché. Een familiebedrijf. Die met zo'n skere manager als de vorige toko waar we werkten. Shit, deze winkel is alles wat goed is aan de wereld. Eerlijke loon, fair trade, biologisch. We leveren hier met kwaliteit. Kijk om je heen. Kijk naar mijn radijsjes. Hele mooie. Ik heb ook witte, maar dit zijn rode. Heel bars. Hey, je moet haar opleiden tot vakman die waardig is voor deze supermarkt. Kom snel, bij de superland. Jij bent niet langer de jonkie. Dit is jouw tijd. Ja, dit is een chiller. Ja. Kinderen moeten leren werken. Freeload, hè? Wees naar een school van mijn belastingcentrum. Ah! Hey, stop! Voedsel, versmelling! Lekker. Slag genomen. Ik kan het echt niet. Het niveau ligt te hoog. Sorry dat ik je heb teleurgesteld. Kom dan met je grote speech. Ik weet toch al wat je denkt. Hoe kan je zo'n klein meisje laten stikken daarom? Weet je waarom? Zij is mijn probleem niet. Ik heb al genoeg aan mijn hoofd. Ik bedoel, ik heb geen pa om naartoe te rennen als het even niet gaat.
Waarom mag zij dat wel? Thuis heb ik mijn moeder met de rekeningen. Ik help mijn zusje met de huiswerk. Ik doe bijna alles schoon. Waarom verdient zij wel een vader like that? Ik verdien de pa die zij heeft, ik zweer het. Wat ben ik aan het doen, man? Ze heeft me helemaal niks misdaan, man. Je hebt gelijk, man, Jay. Thanks. Good advice, like always. Shanani, hoor op. Wat? Ik ben jou. Een excuus verschuldigd. Je verdient dit niet, man. Je bent wel gemaakt voor dit. En laat niemand je vertellen dat het niet zo is. You deserve this. Dank je, Daryl. Maar ik denk dat ik toch nog een paar jaartjes wacht. En als ik vakvuller word, wil ik net zo goed worden als jij. I got you. Hey, dat is mijn lijn. Doei, Daryl. Ciao. You got this, sis. Kijk hoe mooi dit is. Je hoeft je niet te schamen, ik voel dit ook, man. Hij is toch een beetje de zoon die ik zelf nooit had. U bent vader. Eh?